Goedenavond, beste mensen allemaal. Wij zijn zeer blij van jullie zo voltallig te mogen verwelkomen. Het is voor ons hopelijk een nieuwe start om terug een voorstelling te mogen doen met publiek. Voor de kinderen, voor sommigen is het echt de eerste keer voor het publiek, dus het is een hele ervaring. Dus voor iedereen, toi toi, neem je tijd en dan komt alles goed. Veel plezier. Zijn hamsterpoepies, lamas. Hij droeg een zonnebril, veel goud om zijn nek en had een fuck the police petje op. Teaspoon was cool. Naast dat hij cool was, was hij ook veroordeeld wegens bankroof, mishandeling. Hij sloeg zijn vrouw, een lama. Seksuele intimidatie, lamas. Drugsmisbruik, belediging van het gezag en valsheid in geschriften. In zijn omstreden, het verboden nummer Kill the Cops, waarin hij rapt hoe je een hamster moet doodbijten. Daarop kwamen een straatverbod en kamervragen. Ouders in de hele wereld willen zijn platen verbieden. Maar de kids zijn gek op hem. He is one bad hamster. Nu lag Teaspoon luide vragen te beantwoorden. De ene na de andere journalist vroeg Teaspoon over zijn misdaden. Zijn tijd in de cel. Zijn agressie. Zijn drugsmokkel en vechtpartijen. En Teaspoon antwoordde. Hamsters als ik worden gedwongen tot misdaad. Ik ben geboren op straat. Ik had niemand. Ik moest meteen vechten. Hamsters als ik, die hebben geen keus. Iemand vroeg of Teaspoon wel eens iemand had vermoord. Hij lachte. Toch een pers? Even was het stil. Toen stond er een onbekende journalist op en vroeg. Teaspoon, wat zegt de naam Hans Hamster jou? Teaspoon verstijfde. Kan je brood pakken, Teaspoon? En pistolees? De lama groupies keken verbaasd op. De journalist vervolgde. Teaspoon, volgens mijn informatie ben je nooit veroordeeld. Ben je geen wees uit het ghetto, maar kom je uit een gelovig gezin. Vader, banketbakker, moeder, verpleegster. En je bent zelf heel hoog geworden in de scouting. En je bent begonnen met zingen in het kerkkoor. Klopt dat? Teaspoon werd wit rond zijn hamsterneus. Hij was erbij. Zijn verleden had hem ingehaald. Het probleem was dat hij helemaal geen verleden had. Hij was altijd een keurige hamster geweest. Elke dag een goede daad. En zijn grootste zonde was dat hij nog nooit iets fout had gedaan. In de rapwereld is dat een misdaad. De hamster groupies wisten niet hoe snel ze uit Teaspoons arm moesten hollen. Teaspoon belde naar huis. Sindsdien staat hij weer gewoon achter de kassa in de bakkerij. Zingt weer in het kerkkoor en is hoog bij scouting.
ik moet zijn eens stretchen. Oh, en mijn neus jeukt. En ik sta niet zo lekker. Oké, nu zijn we er klaar voor. Je bent erg geduldig. Kom, we beginnen eraan. Deze voorstelling heet Absurd. En er zit een waarschuwing bij. Je mag de zaal niet meer verlaten. Wacht eens even. Is dit een wachtvoorstelling? Oh, nee. Het duurt echt super lang om hier te zitten. Kunnen we niet gewoon doen alsof we nooit aan begonnen zijn? Nee? Oh, oké. Dan zullen we gewoon moeten wachten tot het uit is. Gewoon moeten wachten. Tik-tak. Ik ben er zeker van dat u op dit moment liever iets anders aan het doen was. Waarschijnlijk ga je heel veel honger krijgen. Is dat je buik die grond? Je mag helaas niets eten. Je moet gewoon wachten. Je ziet eruit alsof je liever buiten zou gaan spelen. Sorry, je mag niet. Je moet gewoon wachten. Wil je naar de maan vliegen? Niezen in het bijzijn van de koning? Een ijsbeerenknuffel geven? Tja, dat is jammer. Je mag niets leuks doen tot deze voorstelling uit is. Ik verveel me. We moeten iets bedenken dat we samen kunnen doen terwijl we wachten. Wat dacht je van Neurien? Of misschien kunnen we op onze hoofd tikken en tegelijk over onze buik wrijven. We kunnen onze tongen krullen. Zullen we proberen om onze derde teen te bewegen zonder dat de andere tenen iets doen? Misschien kunnen we de hoera dansen! Daarmee gaat de tijd zeker wat sneller voorbij. Kijk, het spijt me heel erg, maar er zijn belangrijke dingen die ik echt moet afwerken. Ik moet rekeningen betalen. De auto wassen. En ik moet hoe heet ze ook weer wel om haar een gelukkige verjaardag te wensen. Vind je het erg om... Gewoon zonder ons te wachten? Even serieus, als ik haar nu niet bel, dan wordt ze echt boos. Kunnen we gewoon een itsy bitsy mini minuutje gaan? Tring-tring. Hoor je een telefoon? Hoe heet ze ook weer belt? Ik kan toch niet antwoorden? Oh, kom aan. Moet zelfs ik wachten tot deze voorstelling uit is? Jullie zijn zo gemeen! Je weet toch wel waarom we al zo lang met deze voorstelling bezig zijn, hè? Dat is omdat er zoveel woorden moeten gezegd worden. Te veel woorden. Absurd! Misschien een beetje zalf.
al is het maar een likje. Dat lijkt me niet genoeg, meneer. Ik geef hem wel een prikje. Meer hoefde blozen. Ik haat blozen. Als blozen een worm was, ik trapte hem meteen dood. En als hij een mens was, dan gaf ik hem aan bij de politie. Blozen is misdadig. Het is laf. Komt altijd onvergoeds. Grijpt me van achteren en tilt me op, zodat iedereen mijn hoofd kan zien. Ze bloost. Oh, kijk toch eens hoe mooi ze bloost. Er zouden overal aanplakbiljetten moeten hangen met gezocht. Dood of levend. Blozen. Met daaronder zijn lijst met al zijn dagelijkse misdaden tegen mij. Blozen is de oorlog in mijn gezicht. Wie hier toch woont, die moest zich schamen. Zijn onderbroek hangt aan de lamp. Een schoolboek slingert langs de ramen. Zijn stoelvosperen is een ramp. Zijn regenjas ligt op de schommel. Over de wekker hangt een bed. Zijn hemd ligt in de koekjesrommel. Een hagedis ligt in zijn bed. Zijn grote sokken langs de muren verspreiden een frisse geur tot in de huizen van de buren. Zijn broek hangt doelloos aan de deur. Wie hier toch woont, die moest zich schamen. Niet soms, maar ieder ogenblik. Wie woont er dan? Ik noem geen namen. Wie woont er dan? Nou ja, dus ik. Ik moet me altijd haasten. Ik weet niet waarom en ook niet waarmee of waarin en waarheen, maar het moet. Er staat niemand achter mij. Als ik over mijn schouder kijk, zie ik een zon overgoten vlakte met overal schapen die rustig staan te grazen. En toch wordt er met een stok met een ijzerpunt in mijn rug geprikt en zegt een stem, opschieten jij. Als ik niet bang was, zou ik het durven. Als ik zou durven, zou ik slagen. Als ik zou slagen, zou ik het kunnen. Als ik zou kunnen, zou ik het willen. Als ik zou willen, zou ik het kunnen. Als ik zou kunnen, zou ik slagen. Als ik zou slagen, zou ik het durven. Als ik zou durven, dan was ik niet bang. Ik zou niet graag verdrinken. De zee lijkt me zo koud, zo nat en ondoorzichtig. Zo grillig en zo zout. Je tuimelt naar beneden. Het water slokt je op. Of slok jij het water binnen, de wereld op zijn kop. Je tuimelt steeds maar dieper. Wat duurt het vreselijk lang? Je ziet nog steeds geen bodem. Dit wordt je ondergang. Je wilt wel weer naar boven. Je zwemt uit alle macht. Je zwemt alleen maar dieper. Het is er altijd nacht. De zee lijkt wel oneindig. Je krimpt van schrik ineen. Hier zwemmen zelfs geen vissen. Je voelt je zo alleen. Je voelt je zo verschrikkelijk alleen. Wat is er? Ei! Hoezo ei? Vlees! Ja, en dan? Is het toch lekker? Ha, een dood beest op je bord en jij vindt dat lekker. Nee, vlees is gewoon gezond en lekker. Ha, een hond of een poes op je bord, lekker. Nee, hond eet ik niet. Maar een konijntje wel. Nee, konijn eet ik ook niet. Maar een lammetje, zo'n klein lief lammetje. Aha. Oho. Hehe. Ehe, en wie geeft u het recht om groenten te eten? Groenten zijn lekker en gezond. Ah ja, denk je misschien dat een wortel dat graag heeft, dat er in hem gebeten wordt? Of zo'n lieve bloemkool? Denk je nu echt dat hij in het kokend water wilt om een kopje sla? Dat gewoon uit elkaar wordt gereten en blaadje per blaadje in klems mayonaise wordt bedolven? Fijn, weet je wat? Nee. Ik eet geen groenten meer. En ik geen, geen vlees. Maar wat dan wel? Ik weet het! Snoep! We eten alleen nog maar snoep. Daarmee maken we niemand kwaad. Joepie! Geen patatjes, geen vlees, geen soep.
Nu alleen nog maar snoep! Thank you.
was een tijd als de indianen op hun paard sprongen, dat ze ernaast zaten. Omdat er geen licht was. Ze gingen op jacht, ze schoten hun pijlen af in de pikken donker en namen een cactus mee naar huis. In schijfjes gesneden en gebakken. Hoe was dat niet? Maar dat kan hier zo toch niet blijven duren? Mensen en beesten kwamen samen. In de donker, dat was wat. Knots! Die koppen tegeneen. Bloedneuzen en grote builen. Wij zijn het beu van cactussen te fretten. Iedere keer als we op ons paard springen, zitten we ernaast. Er was een groene specht. Vol met blauwe plekken. En die zei... Ik heb horen zeggen dat er aan de andere kant van de wereld stammen zijn die licht hebben. Ik wil dat licht hebben. Zo gezegd, zo gedaan. Wie ging erom gaan? We gaan dat zeker niet krijgen. We gaan dat moeten afpakken. Gaan stelen dus. Dan was er een rappe, moedige indiaan. Ik ga dat doen. Hij springt op zijn paard. Boeng! Ernaast. De grote builenrat ging erom gaan. Hij had een grote staart waarin hij dat licht kon wegsteken. Hij heeft licht kunnen stelen, maar onderweg vloog zijn staart in brand. Hij maar koersen, maar geen avans. Hij had geen licht mee. Je kunt dat een andere nog altijd zien aan de staart van een dikke builenrat. Er staat daar niks van haar op. Dan was er een vogel. Een grauwe kiekendief. Hij ging licht halen, stak het in zijn bekje, maar heeft zich heel erg verbrand. Je kunt dat ten andere nog altijd zien aan hun kop. En daar staat geen pluim meer op. Wat ze ook deden, niets lukte. Ja, we hebben echt wel nodig. We moeten iets doen. Boonk! Tegeneen. Gejank en gezever. Tot er in één keer een klein stemmetje sprak. Misschien dat een vrouw het een keer moet proberen. Wie is dat? Wie zegt dat? Waar zit je? Ik zit tussen het gras. Ik ben grootmoeder Spin. En misschien moet ik het eens proberen. En als het mislukt, tampie. Grootmoeder Spin begon een draad te maken. Plakte dat aan één tot een klein kommeke. Ze vertrok en liet een lange draad achter om de weg weer te vinden. Ze was heel stil. En ze was ook niet groot. Niemand zag haar. Ze is naar de zon gekropen. Ze heeft daar een stukje afgebroken. In haar kommetje gedaan. En zij is weergekeerd met licht. Er waren eens een koning en zijn koning. Nee, het is geen fout. Je hoort het goed. De koning had geen koningin. Hij had een koning en die zat naast hem op de troon. Als prins was hij namelijk verliefd geworden op een jongen. En toen de oude koning stierf, werd de prins vanzelf koning en de jongen die erbij hoorde dus ook. Net zoals een prinses ook vanzelf koningin wordt. Sommige mensen riepen dat het een schandaal was en verlieten het land. Uit schaamte. Anderen riepen, leve de koning en de koning. Het was wel een beetje verwarrend. En het was, geloof ik, het enigste land ter wereld met twee koningen. Maar op een dag werd de koning erg bezorgd. Wie zou hem opvolgen als hij stierf? Want kinderen konden de koning en de koning niet krijgen. Hoe hard ze ook hun best deden, het zou nooit lukken. Dat wisten ze zelf ook wel. De koning vroeg raad aan zijn ministers. Eén voor één
kwamen ze binnen, maar geen van allen wist raad. Toen nam de koning een moedig besluit. Hij besloot om nooit te sterven. Ik heb een meisje gezien met een rode moedervlek over de hele linkerkant van haar gezicht. Het moet nogal wat zijn. Je staat elke ochtend voor de spiegel. En ze kunnen je dan wel zeggen dat alleen het innerlijke telt. Ze kunnen ook gewoon de pot op. Een moedervlek over de helft van je gezicht. Een mooi gezicht. Een mooi meisje. Ze had er wat op gevonden. Ze droeg een knalrode jas met de ceintuur strak om haar middel. Rood is mijn kleur, leek ze te zeggen. Wat is de jouwe? Of heb je er geen? Ga dan, zegt oma Berdijk. Ze laat mijn hand los. Dat hadden we niet afgesproken. Het strand ligt voor ons als een bos waarin je kan verloren lopen. Bos heeft een rand. Aan zee komt nooit een eind. Hoor hier, zegt oma achter me. Ze wijst weg over mijn schouder heen. Het hete en het harde zand, de zee en verderop dan Engeland. En wees niet bang. Vlak bij het water is een plek vrij voor de handdoek en voor mij. Een klein geluk was uit zijn nest gevallen. Het piepte nog. Het paste in één hand. Ik gaf het brood en water, mondjesmaat. En iedereen wist wat ik moest doen. Alleen iets geven als het om vroeg. En elke ochtend even ermee praten. Het scharrelde wat op een oude krant. Water genoeg en brood. Voor zoiets kleins leek het van dichtbij veel te groot. Opa, wil je met me trouwen? Met je trouwen? Waarom dat? Waarom zou je met een oude, kale kerel willen trouwen? Zijn er soms geen jongens zat? Ja, er zijn best leuke bij. Maar niemand is zo leuk als jij. En niemand kan zo lekker koken. Goeie reden. Afgesproken. Mijn vader is een lieverd. Mijn moeder is een schat. Maar dat mijn vader ooit iets met mijn moeder heeft gehad, daar kan ik niet bij. Dat kan ik niet begrijpen. Ze hebben niets, maar dan ook niets gemeen. Als de hik springt in de kikker, wordt de kikker alsmaar dikker. En de hik wordt alsmaar hikker. En de kikker minder kikker. En de hik blijft lekker hikker. Maar de kik gaat uit de kikker. En de ik gaat uit de kikker. En de hikker die wordt dikker. En de hik die kikt en kikkert. En de kik die snikt en snikkert. Waar ben ik toch? Snikt dan de kikker. Ik ben toch hier? Zegt dan de hikker. Wie dus? Een kikker. Hard zien hikken. Kan hem. Beter. Snel doorprikken. Thank you.
zo dik en rond. Zijn gele buik zit vol met lucht. Al dat is horizon. Ik vind het ook wat zorgelijk. Kijk, die gespannen huid. Hij ziet er nogal goed gevuld en opgeblazen uit. Geeft u misschien een beetje zalm? Al is het maar een liedje.